Nou, goeiedag. Goeiedag. Je bent al een kwartier bij. Ja, Wat morgenstond heeft gehouden. Dan moet Ja. Ik dacht ik schrijf een pakkend liedje. Geweldig. Even shit, dat wie noemen je een 30. 50. Maar rent het al. Die wil praten mooi trouwens, houdere haren. 46. Nou, dan waren we weer op trouw, want die is echt de waarden, zeg maar. Tje, Emiel van Hoenekap in mijn vreeg. Die vreeg me ook met mijn drone helpen wordt tijdens de clipopnames van de clip van een very important artist. 22. Oh ja, hier is je gewoon een bus. Zo. Hier. Nou, zo even zien. Nou, goeiedag. Wat is toch een mooie auto en Wat? dit is jongen, de auto van de duivel. Je goed met een zaak, misschien wel. Giet goed met zaken. Betaal eens man. Ja, joh. Wow. Jezus Christus. Ja. Wow. Heb je hetzelfde Leuk, gehoord, man. meid? Dit is kijk de Nijderrijder joh. Ja, joh. Is het een museum of zo? Dit? Ja, zeker. En dat vinden ze trouwens echt heel leuk weer, maar je zegt een broek voor mij, maar ze vinden het echt leuk als wat op internet komt en als dan een vlagje maken. Dat is heel Nou, dat leuk. vinden ze heel leuk, hè. Nou, hier zit Bram dan zijn nummer te schreeuwen. Oh, te schreeuwen eigenlijk. Oh, zo. Ja, ja. Ik Dat is noemen dan ik net ken jij heel doet. script, ik ken noemen net, ik ken script net, dus ik weet eigenlijk nog van niks. Nee, nou dan, Maar goed, dat maakt er niks uit. nee, ik ken het noemen alleen Jerlit. Oh, nou, Ik even ja. ongeveer. Ja, dat is Dan fijn. is die misschien Een melodie dat hangen blijft. Gegarandeerd een alarmschijf. Is dit een single, dit? Ja, Niks een beetje, nou, joh. Oh, vuurlijk zelf weer. werd wel wat. Ja, goed mooi. Wanneer komt er uit dan? Nou, dan maken we nog wel watje. Oh, wat de clip. De baas kleren. Ja, ik hoop dat De baas. je Is er wel een baas, joh? Ja, ik ben regisseur. Oh, ja. Ik zal het daar met de drone even vliegen, dan weet niet precies wat de bedoeling is, maar dat jij dadelijk wordt, denk ik. Goeiedag, schotel. Nee, ik ben de regisseur. Nee. Baas Staffers, hè. Baas Staffers, ja, dat is eigenlijk de baas. Die verzint dit al, hè. Geweldig. Dat is heel tjen. Die had een geweldige gitaar met naam, hè? Dit is een B-merk van Ibanez. Ja. Maar dit is nog beter dan de meeste Ibanez. Och, hey, dat praten, hè? Ja. God, dat praat ik zo vaak, hè? Toen had er naar zo'n mansje gebracht die gitaar altijd repareerde. En die man die zei, dit is een hele goede, prachtige. Deze was nooit voor. Deze was nooit weer voortwaan. Nee, ik had mij al van om in 16 of zo. Collectors item. Dit is de meest onderschatte gitaar. Ik zeg altijd van, nou ja, wat is het nou eigenlijk, ja. Maar de man is er heel wij van. Hoe is het? Best. Ja. Meer? Ja, best joh. Een beetje nog dan? Ja, mooi waar. Beter dan vorige week. Ja, dat is wel. Ja, vorige week. Je moet vorige week al filmen, hè? Ja, je moet vorige week eigenlijk al filmen, maar toen rijden het even met de hele tijd, toch? Ja, dan weer mij waar. Streamen. Maar eens even binnen. Geweldig. Dat pittoresk, mensen. Ja, dat is te mooi, hè? Er is een scène, dan zit er hier te schreeuwen. Maar er is ook een scène, dan leidt hij daar dus op bed. Maar hij is wel wekker. Jawel. Ja, je past er net in, denk ik, hoor. Nee, maar ik dacht die Jeroen, maar je mag wel extra lucht bijhouden. Nee. Lucht. Maar het is dan sterker nog lucht hast. Lucht. Zo is ik wel ding verplaatst. Jongen, lang leven de post-production. Oh, dat is toch Sunny. Ja. Lekker makkelijk. In de Dus dat is gewoon even van Brabant, hè? Lekker, hoor. Kan je wat vliegen? Watje is op je. Best. Nou goed, dan gaan we vliegen. Geweldig. Ik denk even daar staan, maat. Want anders ik telkens in zinnen te loeren en dat is ook natuurlijk niks. Ik weet niet hoe die bij die gaat, maar in de zinnen zijn, maar... Stel maar even daar. Stem je mooi. Ik vlieg dus... Ja, dan komt sterwijzers maar. ja. En dan Dus, ja, dat zo frontaal. Dat is een mooie intro shot is dat. ja. Ik hoop net dat ik hier wat... Kom maar. Geweldig. Maar Bram had misschien even mij zien holle deze kant is. Ja, Bram, als mij in Holland die kant uit zien wordt. Deze kant op. Zeg maar. Nee, juist dat. Ja, hoe was het gehoord? Met een hol. Doe wat, hè? Kijk, moet je maar heen vliegen. Dat is best wel mooi met die BM of zo. Dat doe ik ook even een beetje, hè? Een liedje je hebt muziek gaat even. High-tech. High-tech? Dat is high-tech. God, jongens. Die wil Geer gooien, man.
moeten gieren. Ik krijg geen lucht. Ik krijg geen lucht. Bram, kan je iets meer voor het hoesje? Die kant van u. Kijk de hals een beetje omheen. Ja, en dan die naast Je moet hem bewegen gaan. Ja, is kleren net. Ja. Ik krijg dat klote deuntje. Ik krijg dat klote deuntje niet uit mijn kop. Mijn werk zit er voor jullie alweer op. Wie kwart even. Nou, dank u wel, Bram. Zo'n succes, hè? Ja, dank u. Dat mag er het worden, mij. Ja, daar gaan we wel vanuit. Ik krijg dat klote deuntje. Ik krijg dat uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Vond je het een leuk filmpje? Dan toe omheen. Volgens mij abonneer dan op de Frieske Vlogger. Geweldig.